naam is Paula en welkom bij Boeien. Ik ga terug naar Venlo, want in de bibliotheek van Venlo hebben ze nu een kids panel in het leven geroepen. Met ook een kinderdirecteur om zo meer aandacht te besteden aan de jeugdafdeling in de bibliotheek. Om dus het lezen te bevorderen onder kinderen en jongeren. En nu vroeg ik me eigenlijk af, in een tijd waarin we spraakberichtjes kunnen sturen, waarin we kunnen vloggen, met elkaar beeld kunnen bellen, we hebben spellingscontrole. Waarom is het zo belangrijk dat we dan toch goed leren lezen en schrijven? Waarom boeit dat nu? Dat ga ik vandaag voor jullie uitzoeken. Maar eerst op weg naar Venlo. Nou, we zijn er. In het groot. Jeugdafdeling. Deze is wel heel erg leuk. Vlogvriendinnen met 10 toptips. Zo maak je eigen YouTube video's. En daar staan ook de boeken van mijn grote vriend Paul. De Griezelbus. En Nooit de buren bijten. Die vind ik ook heel erg leuk, want die heb ik vroeger ook gelezen. Ik word hier echt helemaal nostalgisch van. De Biep was vroeger echt wel eigenlijk een plek waar ik heel erg graag kwam. En ik vond lezen heel erg leuk. Ik ben niet een hele snelle lezer. Ik doe het nog steeds heel graag. Maar tegenwoordig zijn mensen toch eerder geneigd om een tablet op te pakken. Of om lekker de tv aan te zetten met Netflix. En dat snap ik, want dat is natuurlijk makkelijk. Maar je hebt ook andere dingen, zoals bijvoorbeeld luisterboeken. En ik ben wel benieuwd, want dat stimuleert natuurlijk niet het stukje lezen en leren schrijven. Dus wie daar wat meer verstand van heeft, is Frauke. En Frauke die zet zich in voor het beter leren lezen en schrijven. En zij is vanavond bij de opening van de tentoonstelling Paul van Loon, de andere werkelijkheid. Dus ik ga weer terug naar mijn homebase, het Limburgs Museum, om te kijken of ik Frauke daar even wat vragen kan stellen. Oh ja, en ook nog even dit. Ben jij er nou niet bij kunnen zijn bij de opening van Paul van Loon, de andere werkelijkheid? Kijk dan even op de Facebookpagina van het Limburgs Museum, want ik ga vanavond dus niet alleen vloggen, maar ik ga ook nog de hele opening voor jullie livestreamen. Dus Facebookpagina van het Limburgs Museum, daar kun je de livestream terugvinden en zo ben je er toch een beetje bij. Ik zit hier bij de tentoonstelling, de opening van de tentoonstelling Paul van Loon, de andere werkelijkheid, met Frauke Brouwer. En Frauke is van Stichting Lezen en Schrijven. Ja. Waarom is het zo belangrijk dat je goed kan lezen en schrijven? Nou, lezen en schrijven is eigenlijk het begin, de basis, wil je überhaupt de wereld verkennen. Als je dat niet goed kunt, dan is het moeilijk voor je woordenschat. Je leert heel veel nieuwe woorden kennen door te lezen en te schrijven. Maar wat dacht je? Iedereen heeft een bepaalde droom die je wilt verwezenlijken. Wil je politieagent worden of je kapper worden? Maakt niet uit. Je moet ervoor kunnen lezen en schrijven, want zonder kun je dat echt niet. Ik ben zelf een behoorlijke boekenwurm. Ja. Jij denk ik ook wel. Stiekem wel, ja. Stiekem wel, ja. Dat kan ik niet ontkennen. Maar er zijn toch heel erg veel mensen die denken dat het lezen van een boek saai is. Ja. Hoe komt dat, denk je? Waarschijnlijk hebben ze nog niet het juiste boek gevonden. Ja, er zijn heel veel boeken natuurlijk. Ja. En stel je je voor, je hebt vroeger een hele gemene juf gehad. Die zei, nee, je moet heel snel lezen en je moet je AVI-niveau halen. Ja. Dat je dacht van, nou nee, voor mij hoeft het niet. Ja, nog zo'n dingetje, luisterboeken. Ja. Wat is jouw mening daarover? Want ik zag ze net bij de Biep en denk, hé, nu ben je niet met letters bezig. Nou, je bent niet met letters bezig om ze zelf te lezen misschien, maar je luistert wel. Je kunt daarmee ook nieuwe woorden leren kennen. Maar stel je voor, je vindt het een beetje moeilijk om te lezen. En je wilt toch wel eens heel graag dat proberen. Ja. Het luisterboek erbij en het echte boek. En je kunt het samen oefenen. Ja, het is zo meteen Kinderboekenweek. Wat is het belang van de Kinderboekenweek? Wat gebeurt er? Wat doen we dan? Nou, er is ontzettend veel te doen. Sowieso op de basisscholen gebeurt heel veel. Ja. Maar wat het leukste is van de Kinderboekenweek is dat er heel veel leuke nieuwe boeken uitgebracht worden. Speciaal voor de Kinderboekenweek. Dit jaar ook nog met een heel erg leuk thema. Eng. Het is gewoon 10 dagen lang kinderboeken die helemaal centraal zijn. Je kunt een heel leuk kinderboek krijgen, cadeau krijgen als je zelf een kinderboek koopt. En wat ook nog wel heel erg tof is, in heel Nederland vinden heel veel leuke parkactiviteiten plaats. Ja. En dat kun je allemaal zien op kinderboekenweek.nl. Daar kun je ze op terugzien en dan kun je kijken wat bij jou in de buurt gebeurt.
lezen en schrijven is dus zeker wel boeiend, want zonder is het leven gewoon heel erg lastig. En ik raad jullie vooral aan ook even op de website te gaan kijken van Stichting Lezen en Schrijven. Er staat ook nog even een heel mooi filmpje. Ik zal even een link hieronder in de beschrijving zetten. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En kom ook zeker even kijken in de tentoonstelling Paul van Loon, de andere werkelijkheid in het Limburg Museum. En vergeet niet te abonneren op ons kanaal. En dan zie ik jullie volgende week weer. En heel veel plezier bij de Kinderboekenweek 4 tot en met 15 oktober. Tot volgende week. Doei!